Nog flik. Zo? Nog flikken kriesdagen, denk ik. Nog flik, echt? Ja, denk ik, ja. Nog flikken. Ja, ja. Nog flikken. Nou, dan rende die dat ding. Ja, nou ja, we zijn even bezig met het laatste stukje van het filmpje. Leuk einde, zei je. Oh nee? Ja, ik vind het wel een leuk einde, zo. Dikke sneer Nou, die. dan leven we gewoon eerst maar even naar het begin in. Geweldig. Holle mat, jongen, dit is mistig, joh. Het zijn de leeuwen hoor. Het zijn de donkere dagen van Christ, maar er zijn meer de mistige dagen van Christ. Het is vooral omdat mijn bril, die vang ik al hier spatjes wet erop. Dat is juist nog minder, wist je? Extra minder zicht, zeg maar. Dat is juist normaal de Achmea Tour. Nou, dat is juist niks. Ik zie niks. Ik zie echt geen donder, jongens, voor die glazen. Ik zie echt helemaal niks. Geweldig. Nou, dat ging wel goed, joh. Ik zie echt geen flikker door het ding, joh. Ik zie daar mee toeren steeds net. Normaal is die daar. Oh man, zus. Hele but zit vol met water. Nou, die bril dan, joh. Maar hoe wisten ze erop gaan, joh. Geweldig. Daarom doe ik nog een dansje. Dit vakantie zit er om te komen. Dus daarom doe ik nog een dansje. Vakantie zit er om te komen. Dus daarom doe ik nog een dansje. Dit vakantie zit er om te komen. Ik maak je nou alvast een dansje. Want het is... Oh god. Geweldig. Maar dat over veel? Ja, wees. Dat is mooi voor het nageslacht, hè? Wat nageslacht? Ja, maar ik zie wat je zo thuis bij had, hè? Ja, inderdaad. Daar hadden we weinig vertrouwen in volgens mij. Ja, nou, daarom. Zie ik nooit even zien laten van hoe goed het daar gewoon met gaat. Ja. Ja, dit gedeelte hoor, slopen wel, hè? Ja, slopen kan wel, hoor. Maar hoe gaat het nou aanpakken dan? Werd het heel skelettig gevangen of komt er wel puur naar je golfplaten? Of? Ja, ik wil wel maar naar je plaat. Ja, oké. Het framework, dat zit wel, zeg maar. Ja. Doe maar heen, Erik. Ja, ik zit wel. Geweldig. Hoe heet het nou? Ja, gaat wel hier. Ja, gaat het wel goed? Ja hoor, ja. Alles onder controle? Ja hier. Mooi. En Ik wat, heb een leuke vrouw ontmoet, heb ik nu. heb je een leuke vrouw ontmoet? Ja, Oh. tweede date en die is heel leuk. Oh, Hele goede vrouw. Dus ik denk dat daarbij Leuk. blij was het allemaal een beetje mee zit. ja. Ja. Al kerstplannen met de vrouw? Ja? Ja, dat Ja? denk ik. Ja, het was de crisis. Oké. Ja, Mooi hoor. lekker eten. Echt zin in. Ja, mooi. Ja, ik, buurman. ik wens je die fijne kriesdagen. Dank u wel, heer. Jo, hek. Ja, dankjewel hè. Nou is het wel zo dat ik even onderwijs ben. Want het is namelijk zo dat mijn... nou, ik had dus een soort van set natuurlijk, waar ik maak een filmpje. En daaronder zit een Joby-stick, zo'n gorilla pot. De broek was natuurlijk nogal intensief. En daardoor had er nou wat problemen. Je ziet wat breukjes in het geheel. En daardoor is er wat, zo, is er heel labiel. Zo blop, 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 blop. En normaal maar het volle stevige gaan. Maar goed, hij doet het dus nog wel, want ja, nou zit er dus ook op die stick. Dus in principe is het nog wel oké, maar hij mag gewoon even wat steviger worden. Er zit hier een basje in, dus ik dacht van zit er ook een orange op zijn ding, of wil het gewoon door mijn eerste intensieve gebruik ga ik daar... Moet ik even opzoeken. Ik ben even bij de camera expres, maar dan moeten ze hem opsturen, die Joby stick. En daar is er geen alternatief voor. Oké, nou dan doen we dat even. Dan link die van die wel even. Want we gingen toen 2,8 vanzelfs. Dus, Ja? Ja. ja, maar als je nog stick dus in steeds voor mij zijn Joby stick eronder stick nou dus ja. Zo wat mag ik nog heel vasthouden. Het is natuurlijk niet echt handig, maar klaar. We maken het maar even met wat. Geweldig. Omdat ik het zo aardig vind dat Bart mij zijn Joby stick uitleent. Dan kan ik een lekkere wat ik koop voor mij. Geweldig. Wat is er voor jou? Deze wat wel? Ja, weet? Ja, dat is roos. Nou, leeg kniepen dat ding. Leeg tik in je nekje.
Ik wens je maar hele fijne Christdagen. Een hele groene Christ. Green Christ, mijn broer Green Knuffels. Het is groene Christ. Hele fijne feestdagen. En volgens nog een leuk filmpje. Dan Bier komt heeg. bier kom heeg. Word meisje en abonneer je dan. En van nou, zoals ik al zei, hele fijne Bier daar. bierdagen. Hier alleen je maatje. Leer voor elkaar wijzen. Christelijk een feest van de vrede toch een beetje? Ja. Een vredig kerstfeest, is dat net iets? Geweldig.